Goedenavond, het is zaterdag 9 augustus. U kijkt naar Omroep Zeeland. Straks het weekoverzicht, maar eerst natuurlijk het nieuws van deze zaterdag. Mikken, schieten en dan maar hopen dat hij raak is. Bij deze jongen lukte dat. Hij doet mee aan het Europees kampioenschap staande wip in Aardenburg. Een onderdeel in de boogschietsport. De deelnemende landen zijn Nederland, België en Frankrijk. De sport wordt fanatiek beoefend. En de bedoeling is met de pijl dit blokje te raken. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Want de afstand tussen schutter en blok is 28 meter. Niet zomaar een spelletje dus. De schutters nemen het heel serieus, ja, inderdaad. Ja. Er wordt wel eens spottend gezegd, het is maar een pijl en boog. Maar als je ziet hoe hoog de pijlen gaan, daar zit gewoon gigantisch veel power achter. Het onderdeel staande wip wordt al jaren beoefend. En overgeheveld van generatie op generatie. Mijn opa die was vroeger voorzitter van de schutters in Zuidorpen. En toen hij is gestorven heb ik zijn boog gekregen en daar schiet ik mee. Vandaag waren de junioren aan zet. Morgen gaat het toernooi verder, maar dan is het de beurt aan de senioren. Voor het eerst is er in onze provincie een buurtcamping opgezet. Dat gebeurde in de wijk Douwendalen in Middelburg. Buurtbewoners konden daar afgelopen dagen kamperen en meedoen aan allerlei activiteiten. Ja, dus sla maar. Links, ja goed zo. Boom. En boom. En dan ben ik aan de beurt. Gaat mij er voor mij vasthouden? Iedereen is een beetje eenzaam. Er zijn wel groepjes natuurlijk die elkaar blijven opzoeken. Maar er zijn gewoon heel veel mensen alleen. Het is wel belangrijk dat we wel elkaar weer terugvinden. We verliezen elkaar een beetje. De buurtcamping bleek voor sommige mensen een mooie kans. Ik dacht van, mijn kinderen hebben nog nooit in een tentje geslapen. Ik dacht, wat is daar niet leuk aan? Mooie kans. Om dat een keer te gaan doen, een beetje een spanning. En hebben ze geslapen? Nou, niet echt. De organisatie had wel op iets meer belangstelling gerekend. Ik had graag meer gewild, omdat ik gun iedereen een leuke tijd. Maar ik ben heel erg blij met wie er is gekomen en ik ben blij dat ze blij zijn. Volgend jaar proberen ze het opnieuw, dan hopelijk met meer vrijwilligers. Ik zou het heel graag nog een keer willen doen, maar echt, ik heb een groter team nodig van vrijwilligers. Echt, want het is heel veel werk. Handboogschieten is voor de 18-jarige Bente Peijen uit Goes het allerleukste. Daarom schiet ze 4 keer per week op het onderdeel compound. Je kan constant naar iets toewerken en het stopt nooit. Het is altijd hetzelfde en je kan altijd wat beter doen. En tegelijkertijd maakt het weer en de omgeving waarin je staat zoveel verschil. En dat terwijl je eigenlijk naast allemaal mensen staat die hetzelfde doel voor ogen hebben. In de Roos. En daarvoor traint ze heel veel. Op de baan in Kloetingen en in Brabant. Dat is inmiddels beloond, want ze behoort tot de selectie van Jong Oranje. Je ontmoet zoveel mensen waarbij ik altijd dacht van, oh, ik zie ze een keertje op tv of ik zie ze een keertje ergens in een interview of ik lees erover. En om ze dan een keer in het echt te ontmoeten is zo ultiem gaaf. En Bente droomt groots. Het onderdeel compound is net toegelaten tot de Olympische Spelen. En ze ziet zichzelf over 3 jaar wel in Los Angeles staan. Laten we dat hopen, absoluut. Ik ben er klaar voor, mijn koffer staat klaar. Even zorgen dat de rest ook allemaal goed gaat. Een paar stapjes nog doorzetten en dan ik ben er klaar voor. Sinds een jaar zitten de doppen van frisdrankflessen verplicht vast aan de fles. Dit om milieuvervuiling tegen te gaan. Voor inzamelaars van flessendoppen voor het goede doel slecht nieuws, zou je zeggen. Ad, van hoeveel dagen is dit? Ja, daar heb ik geen idee over, want de meeste mensen die iets komen brengen, die zie ik niet. En wanneer heb je voor het laatst aan de kliko gecheckt voor nieuwe doppen? Oh, dat was 2 of 3 dagen geleden. Nu zit hij inderdaad vol. Door de vaste dop worden er wel minder frisdrankdoppen binnengebracht. Maar er blijven, gelukkig voor Ad, nog genoeg doppen over om geld in te zamelen voor het goede doel. Het gaat maar om 20 tot 25 cent per kilo. De waarde daarvan, dit loopt de laatste tijd rond de 5.000, 6.000 euro, zou ik maar zeggen, ongeveer.
Dat is nog steeds een mooi bedrag, maar toch heeft Ad nog wel een advies hoe om te gaan met die vaste frisdrankdop. Je krijgt je statiegat niet vanwege die dop die op die fles zit, je krijgt die statiegat vanwege de barcode. Dus hij kan er gewoon af. Dus eigenlijk is het advies, trek hem los en lever hem in. Ja, precies. We begonnen vandaag met best wel veel bewolking, maar in de loop van de ochtend kwam geleidelijk de zon er tussendoor en begon de bewolking steeds meer te breken. En uiteindelijk kregen we vanmiddag vrij zonnig weer en konden we af en toe nog genieten van enkele mooie wolkenluchten. Vanavond blijft het nog lang vrij zonnig en het is rustig. En vannacht zakt de temperatuur uiteindelijk naar 14 tot 17 graden met brede opklaringen. En ook morgen hebben we brede opklaringen en volop zonneschijn. Hooguit her en der een paar wolkenvelden. Maar dat stelt niet veel voor. In ieder geval meer zon dan vandaag. De wind die draait morgen naar het noorden en is matig, windkracht 3 à 4. En daarbij zal het ongeveer 23 à 24 graden gemiddeld worden. Komende week wordt het flink warmer en we hebben in eerste instantie op maandag en dinsdag nog flinke zonnige perioden. En met de wind die naar het oosten draait zal het steeds warmer worden met op maandag een gemiddelde temperatuur van 27 graden en op dinsdag en woensdag kan het 31 of 32 graden worden. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot zo bij het weekoverzicht.